Dort im Dorf wird Schwein geschlacht, hier bei Chtstrucklaunt wird Eten gemerkt. Ja, wir haben, das soll nu für die nächste Feier der schneien. So, wir haben hier halt gebracht bei Chtstrucklaunt, ein Ovenhaus en warm. En da wollen wir ein bisschen eine Multit merken. Und das wird von Heinerfleisch gemerkt sein. Erklären wird gründlich einschmecken. En dat verlangt dat we maar een pasta haben oder Nudeln. So, ich war Kieltje dort zu merken. Ich habe selbst gemerkt, die Kieltje wäre viel besser als was wir durchhalten können. So, nu habe ich gewesen, einfach das Kieltje merken, für die war es nicht kann oder was verandert ist. So, das ist sehr einfach. Nu wollen die merken und dann wollen die hier das legen lassen, dass die ein bisschen bedrehen und dann kann die an der Luft nehmen und dann die erfrieren und dann habe ich immer Kieltje reinlegen. Wir wollen sehr großes Rezept merken. Aber immerhin, nu wir das nicht merken, dann das wir morgen. Nu wil kunt wezen hoe einfach dat erst een kieltje decoreren, pasta. Hier hebben wat dit hier. Okay, nu gaan we ophangen. Hier hebben we 3 kuffel mehl, 3 cups of flour. Hier hebben we 1,5 teeläppel zout, 1,5 teaspoon salt. Hier hebben we 3 eieren. 3 huevos, 3 eggs. Hier hebben we een halve kuffel melk. Half a cup of milk. Wow, wat jaft dat hier, Peiterwratschen drinken. Ja, maar han, nu werden we die merken. Okay, zoals je zien kan, nu werden we door de eieren nemen. En dan doen we de melk nemen en dan dat zout ook nog bij. En dan doen we dat zeer decoreren. Want er is gaan zeer fijn decoreerd. Dan willen we van meel mankeren. Een beetje op eenmaal en dan met mij en de hengerschwein en de afhang dicht te merken. En dan een beetje meer meel, niet te veel op eenmaal. En dan dat deeg nemen, wordt het een fijne deeg jaft. Oké, nu hebben we de deeg van ongeveer een stuk 10 minuten deeg gekneed. Gaan een zeer smaken deeg gekregen. En nu wat we dan wel doen is, dan werden we den in de kam nemen en dan doen een klein beetje meel hier snel als je zijn kan. Dan den even spreiden en dan werden we den een paar stunden stoen laten. En als je dan den nog zo goed even nachstoen, en dat schaft ook. Dan werden we een kieltje merken. Nou ja, onze vrienden zijn hier ook immer uit, want in de hand komt. Die willen immer een beetje te eten hebben. En hier merken we zeer uit. Zum Herten, het zal nu voor de nächste feier der schneien, so da wo we halbbeeren abvliegen, dat we kunnen zeer fijn herten en warm zijn. Nog een ding wat we willen brokken maken voor het schöne recept wat ik wil merken. Dat is frisches brood. En dat nennt zich artisan bread, pan artesano. Hier hebben we 3 kuffel mehl, 3 cups of flour. Hier hebben we 1 teeläppel zout, 1 teaspoon salt. Halve teeläppel heef, half a teaspoon yeast. And 1,5 cup of water, 1,5 kuffel butta. Nu willen we dicht maken. Nou ja, doordat we de heef dan nu het eerste nemen, den zout en dat butter, dan willen we dat zeer fijn dichtrieren. Dan vangen we dan meel neer te rieren. En een beetje meer en een beetje meer. En dan maar tijd willen we dan met de hang dat we vangen dicht te rieren en dicht te kneden, maar het is een fijne deeg jaft. Nou, als we eenmaal een beetje een fijn deeg hebben, dan willen we die nog op een dash fijn kneden van een stuk 10 minuten. En dan dat we een fijn deeg hebben. Weet je, en dan waren we in de schon 10 minuten gekneed. Dan knallen we hier nog een paar den dat op dash aan draaien, een beetje met ram spelen. En dan merken we door een fijne runde bol van, dus je zien kan. Dan willen we een kam nemen en dan den aanmelen en dan willen we den even nachgoen laten. Dat schuurt niks van de even nachgoen, dat brukt niet, maar dat geeft dan veel schijnra abgepufft brood. En ja, nu worden we spreiden en morgen willen we brood bakken. Oké, nu hebben we den kieltje deeg laten voor 2 stunden ruwen of resten. En nu willen we den deeg hier zeer smak uitrollen. Zeer dern, we leggen den met zeer dern. En dan willen we den gaan zeer fijn dern gerold, dat we kunnen wijzen. En dan we hebben het er nu alle zeer melig, waar het de smak op lagen, zoals je zien kan. En dan willen we de kieltje versnijden en dan hebben we een beetje langere nudeln. Ik zeg maar gewoon een zeer korte nudeln, want die een kieltje maken. En hier hebben we dan een beetje langere. Krijg ze lang is de grote deeg weer.
So, das ist sehr fein, ich wollte ihn wiesen. Und dann, ich habe ein paar Dürker gewusst. Aber nu denk ik, das dit verschneiden, wir haben eine Maschine, aber ich will das von der ohne Maschine tun. So, ja, das schafft sehr, sehr fein. Wollte ihn wiesen. Und dann, und ich habe alle ausgerollt und zwei geschnitten. Da wollte ich ihn wiesen, was wir dann das nächste wollen tun. Okay, nu haben wir die Kieltje alle Schmack geschnitten. Nu haben wir hier uitgespreid op den Dash. En dan waar we door even naast de stad liggen laten, dan waren danach, van we opstoen oder door denken, dan worden we weer omrieren, omdrehen, so wieder, dat de Schmack drehen dan, en dan zou de lusten, en dan zou de afrieren. Kieltje han hier nu 16 Stunden op dem Dash gelegen, zijn fijn gedreht, en ik zou den Ammertje en afrieren. Na sitzt mal, nu heeft de steek zich al meers verdoppelt, hij heeft hier nu 16 Stunden über Nacht gegaan. En dan bloß met de vingers de alle een beetje neerdrekken. Dat de wind een beetje ruit, ik heb niet met de vuist neerpunchen. En dan met mijn spatula daar van de kanten, den alle een den dicht zijn neervallen. En dan doen we den andrehen, beetje wat een schmack bol merken. En dan laten we den voor 1 Stunde gaan. En dan zijn we eruit voor de nächste Staub. Okay, nu heeft de deeg hier 1 Stunde geruut, gezeten en een beetje gegaan. En nu wollen we den een beetje durchkneden. Die hebben er nur grote windblazen erbij, zo'n airbubbles. Die worden in de bruin kliebet ruut kneden. En dan van buiten kan een beetje neervallen. Voor een stuk 3-4 minuten. En dan wollen we een beetje papier nemen. Eerst een fijne schmack runden bol maken. En dan papier nemen wat we gebruiken te bakken. En dan een beetje afschmurzen. Dan een klein beetje meel op en dan wollen we dus een beetje dichter op. En dan wat we den oven die score heet hebben, 154 graden Fahrenheit, en dan willen we den aan de bak nemen. Oké, nu hebben we de bak bij 450 graden heet, met een grote top erbij. Nu willen we hier dan een klein snijden voor het uur, dat er nog een beetje smaak loopt, want het is gebakt is. En nu zijn we meest krijg eruit om den met de oven te stoppen. Oké, de groepen. En de bak is nu 450 graden heet. De groep is zeer heet. So nu willen we de 2 bak ernaar zetten, dat pultje. En dat daksel had er niet ruim bij, so dan moet ik dat met blanket papier toedekken. En dan willen we dat voor een halve stunde bakken. En dan nemen we dat eruit. En dan nemen we dat blanke papier, dat daksel erop. En dan nog eenmaal 15 minuten bakken. 450 graden Fahrenheit. Wat de smaak bruin is, dat is weer den gleichen. En dan nemen we den eruit. En dan laten we den aufkeilen. En dan willen we den smaken. Ik heb deze jaar brood nog helemaal gebakt, maar zo wie als het nog ver niet gekomen, dan kleiner wordt ook weer. Zeer schijn, hoop ik. Oké, nu hebben we den gebakt. Eerst 30 minuten met een daksel erover. En dan 15 minuten nog onder dat daksel oder dat blanke papier erover. Dat zeer fijn uitgekomen. En hier kan je zien waar het zit. Nu laten we den hier een beetje afkeilen, worden een beetje onderdaken. En dan 10, 15 minuten dan kan we den afsnijden. En mal proeven. Ik laat het wat zeer schijn smaken. Hoppa jo. Van jou wel we merken wat we aan Hungarian chicken oder ik had er nog een beetje wat meer bij, of vielleicht een beetje weniger. Ik heb het al gewezen waar we kieltje merken en waar we brood bakken daartoe. En nu wil we, ik word het dan aan Schtrucklaunt, Paprika Huns Bruden. Ik laat het wat zeer schön smaken. Dat is een kleine arbeid, maar ik wil één ding zeggen, want je schweren jullie voor de grote schief al hazaten. En wanneer het zo ver opgedasht is, door met den schön Paprika Huns Bruden. Ich habe von auch nicht Huns Bruden gehört, den habe ich selbst gemerkt. Schmeckt grülich schön, aber nach muss man mit was anderes brauchen. So, von der Welt merken, ich gucke die gleichen dort. Nu wollen wir wissen, was wir dort alles brauchen. Bei einem Stuhl vor den Entscheiden. Okay, nu will ich wissen, was wir hier brauchen von Schtrucklaunt, Paprika Huns Bruden. Hier haben wir Hühnerfleisch, wir haben hier Feuer, schenjkes van de haan, oder een hoen. En hier hebben we nog 3 schenjkes van de boewenkant. Drumsticks, chicken drumsticks. En hier hebben we salt and pepper to taste. Zoveel als je dan worden broken.
En hier hebben we oliven oil. We worden 1 eetlepel brokken. 1 tablespoon olive oil. Hier hebben we 3 eetlepel butter. 3 tablespoon butter. Hier hebben we 2 natte zipplen, oder je kan een grote brokken. 2 small onions, or 1 large onion. Hier hebben we 3 of 5, 10 chestnut. 3 of 4 cloves garlic. En hier hebben we 3 eetlepel Hungarian paprika. 3 tablespoon Hungarian paprika. En wanneer je zo'n paprika hebt, dan doe je andere paprika regulaar, dat schaft ook. En hier hebben we 2 eetlepel mehl, 2 tablespoons flour. En hier hebben we 1 koffer fijn gemerkte bakkeljanen. Die willen we nog fijner maken. 1 cup of crushed tomatoes. We will put them in a blender yet. En hier hebben we 3/4 koffer zure schmont, 3/4 cup sour cream. En waar je dat niet hebt, dan bruk je bloos gewone schmont. You can also use whipping cream. En hier hebben we 1 koffer henna soep. Kan je hem stoer kijken, zoals je zien kan. 1 cup chicken broth. En hier hebben we henna pulver, chicken bouillon. Waar je niks in stad hebt, dan doe je bloos een koffer water nemen en dan doe je dat door zo maakbaar. Je zal het nog eerst en hij dat en steht dat. So if you don't have this, take chicken bouillon powder, put it in a cup of water till it's salty enough, and then use that instead. Next, what we want down is waar we de henna vlees nemen, salt en peper bijzetten, en dan een beetje aangelipsen met olive oil. We're gonna salt and pepper them, and then rub them in with a little bit of olive oil before we fry them. We hebben die broden. Oké, dan doen we onze butter hier neer, 3 eetlepel en 1 lepel olive oil. Dan doen we dat heet melken en dan willen we de smak bruin broden. Dan zetten we. Nu hebben we alle smak bruin gebrood. En nu willen we bij de nächste stap. En het eerste wat we nächste worden doen is de zipplen van bruin broden. En dan komt het even door maken. En wat ik nog vergeten had, eerst die hebben hier nog pilsje, mushrooms. 2 sneden, die willen we ook nog maken. Dat brukt niet, waar wiet liggen, pilsje, dan willen we dat ook maken met bruin broden. Zipplen en pilsje zijn nu fijn gebrood. En nu willen we nog dat chestnut, dat garlic ook maken, dat eigenlijk 2 minuten beter uitbroeden. Oké, de pilsje en zipplen en chestnut hebben we al fijn uitgebroed. En nu doen we dat paprika er maken. Voor dat 5 minuten uitbroeden. Orderlijk, dan doen we die henna soepje neerjeten en die bakkelzaan, wat we hadden fijn gemerkt. En dan brengen we op een kerken en dan doen we die henna schenjkes erin. Waar we die voor 15 minuten hier bloten zaag buddelen. Zo, nu kerkt het fijn, nu worden we nog toedaken. Oké, wat we dan worden doen is dat we de henna vlees eruit nemen. En dan wat we nou willen doen, dat we den zure schmont maken, sour cream, 3/4 koffer. En dat fijn dichtgerieren, door dan een klein beetje onder de schmont maken, want je wil. En dan willen we nog dat mehl door maken. Moet ik eerst van reden dat het een klein beetje dikker wordt, dan worden we dat opkerken. En dan willen we de henna door trainen. Oké, nu hebben we dat wat zo smak wat een kerken hier, dat simmeren. Nu willen we de henna vlees door trainen. En dan willen we dat 5 minuten laten we zaag een beetje buddelen. Die bieten henna door zal wel een beetje spelen door ze staat. En dan weer toedaken voor 5 minuten en dan is dat eruit. Dit is dat zeer schöne brood wat we gebakt hadden. We gaan het in snede lossnijden. Dan willen we het met zijn butter besmeren, wat ik in zo 3 weet. Zijn compound butter. Dat klein beetje reichen en dan willen we eten. Oké, we hier een klein beetje een compound butter abschmieren. Dit is chestnutbrood of garlic brood gereistet. Klein beetje reichen en dan zijn we eruit om eten. Nu willen we opdassen.
Oder so eine feine, frische Kieltje gekriegt. Das Sauce war uns hier ein bisschen fein überschaben über unsere Kieltje. Und probiert Hühnerfleisch dann ab, so dort. Und dann das feine, gereichte Biet Brot dort auch. Oh, war gleich von der, wo wir sehr schön das Ofenkast haben. Na ja, dann. Und da haben wir hier Pilja geschafft und nu haben wir Unkas gemerkt. Und wir haben, nu werden wir Unkas eten. Wir haben hier gemerkt, was wir nennen. Chtroucklaunt, Paprika Huns Bruden. Eins genannt dort Hungarian Chicken. Was wir haben, erklärt, hat sehr vernünftig gekommen. Und noch ein Ding will sagen, weil wir dankbar sind. Gott gibt uns nicht immer, was wir wollen, aber er gibt uns, was uns fehlt. Dat las ik van de Bibel nach waar die zeiden. We dürfen nicht sorgen, wo wir wollen eten oder was wir uns wollen kleiden. Aber Gott sorgt für uns. Sei erfahren, weil wir dort nu haben. Aber Gott, seine Zeit ist ein bisschen anders als unsere. So, was wir Geduld haben und Gott vertrauen. Immer haben, ich bin Gott dankbar für Jünd. Und Gott dankbar für das wir immer zu eten haben. So, immer haben. Nu wollen wir eten. Das erste, was wir da tun, das war ein bisschen sonst das. Klein bisschen Feke merken. Caramba! Opa, Gommeck sei. Heute fries Trinken. Wow! Immer haben, das mal haben einen vollen Preis geteilt für diese Pepperschoten. Salsa nu een beetje strakker. Okay, einmal haben. Nu wollen wir das schmecken. Hier haben wir so ein Brot. Da haben wir ein bisschen eine Butter abgeschmiert. Das ist die Butter, was wir in Stuttgart gewesen haben. So eine Compact Butter. Und hier haben wir unsere Kieltje, hat gewesen, was wir gemerkt machen. Und dann das Hühnerfleisch. Nu wollen wir dort schmecken. Wow. Das gibt die mehr dadurch. Lass mir weiter von wo ich sind. Und was das Geschmack hat, und macht Gott den Segen. Wow.